Nou, de nacht van mijn leven, dat doen jullie samen. Hoe bevalt dat? Nou, qua zang bevalt het me dat goed. We hebben nog niet samen een nacht meegemaakt. Dat bedoel ik persoonlijk. Maar de nacht is mijn leven. Ja, leuk. Hij doet het enorm goed. Radio NL, TV Oranje. Nou, bij de Tros komt hij al. En overal ben er heel blij mee. En voor mij een hele eer om met Henny Thijssen een nummer samen te doen. Kijk, Henny Thijssen is in muziekland natuurlijk een hele grote. Misschien kennen de mensen hem niet van zang. Maar hij is onder andere tekstschrijver geweest van André Hazes. Hij is tekstschrijver geweest van Frank van Etten, Marianne Weber, Frans Bauer. En die heeft heel veel teksten geschreven voor artiesten. En Henny die is nu gelukkig ook op de bühne te zien. Ik had het weer eerder moeten doen eigenlijk. Maar ja, het is toevallig zo gegaan. Ik ben bezig met mijn album. En daar staat dit nummer ook op. Dus ik vind het fijn dat het zo goed gaat met dat liedje. Want het heeft natuurlijk commercieel gezien voor mij ook weer leuk. Hè? Nou, ik weet het niet wat de toekomst... Want ik heb er nog niet over nagedacht. Mocht dit een heel groot succes worden... Ja, dan zit je er bijna aan vast om nog iets te doen, weet je wel. Dus ik ken hem natuurlijk ook achter de schermen. Dus ik vind het ontzettend fijn om met hem lekker door te zakken. Dus dat zit hier logischerwijs aan vast natuurlijk aan deze plaat. Dat doorzakken klopt inderdaad wat Henny zegt. Maar Henny die schrijft ook teksten voor mij. Zodoende ken ik Henny Thijssen. En net wat ik net al aangaf, hij schrijft voor heel veel artiesten teksten. En hij kwam met het idee van, nou voor mijn album is het leuk om het nummer De Nacht is mijn leven opnieuw te bewerken van André Hazes. Nou, dat hebben we gedaan en ja, het is momenteel een enorme klapper en ik ben er heel blij mee.